Een actiegroep van de PvdA heeft vanochtend actie gevoerd aan het ringfietspad in Berchem. Verkleed als bouwvakkers klagen ze de plannen voor een verbreding van de ring aan. Die zou hier 18 rijstroken breed worden. En daardoor moet het fietspad verdwijnen. Heel wat fietsers zouden dan een andere route moeten zoeken. En volgens de PvdA kan het niet dat mobiliteit belangrijker is dan een veilige en groene omgeving voor fietsers. We stellen heel concreet voor dat de ring blijft zoals die vandaag is. Dat er nog meer wordt geïnvesteerd in fietspaden. En dat wat de mobiliteit betreft de Liefke-Zoet-tunnel tolvrij wordt gemaakt. En dat het Mecano-project serieus wordt onderzocht door de Vlaamse regering.